meditatie rond het element lucht. Ik vraag jou om plaats te nemen in een ruimte dat voor jou heel comfortabel aanvoelt en een positie aan te nemen dat je even kan aanhouden. Dit kan zijn al zittend of liggend, wat voor jou fijn aanvoelt, om dit gedurende de meditatie te kunnen aanhouden. Ik vraag je ook alle storende elementen weg te nemen, zoals bijvoorbeeld de telefoon uit te trekken of op stil te zetten, zodat je niet kan gestoord worden. Eventueel de televisie of radio die aanstaat uitzetten en de meditatie op een moment te doen waarvan je weet dat je niet gaat gestoord worden. Dus dit is heel belangrijk, dat je een moment uitkiest dat het voor jou fijn aanvoelt, dat je het ongeremd kan doen en wetende dat je het ook in volle rust kan doen. Als dit een moment voor jou is, neem dan plaats. Sluit je ogen en maak je meer en meer bewust van je ademhaling. Ik ga 3 maal de klankschaal aanslaan en wanneer je ze niet meer hoort, zal ik het ook aangeven. Gaan we diep inademen door de neus en weer uit door de mond. Wanneer we inademen, dan adem je alle positiviteit in, al je wensen even naar boven halen in gedachten, kort. Je houdt je adem even vast en dan blaas je alles van je weg dat je weg wil hebben. Alle beslommeringen, alle stress blaas je van je weg. Dit doen we 3 keer. En dan zet ik een muziek op en starten we de meditatie. Geniet ervan. Kom volledig tot rust. En komt er een gedachte in jou op, dat is menselijk, dat kan. Dank het dan even, maar laat het weer los. Concentreer je dan terug op je ademhaling en luister enkel naar mijn stem en naar de muziek op de achtergrond en laat je daardoor leiden. Maar vooral kom tot rust en geniet van de eventuele boodschap en reis dat je mag maken. Diep inademen door de neus, vasthouden en alles weer uitblazen door de mond. Weer inademen door de neus. Vasthouden en weer uitblazen door de mond. En voel hoe meer en meer ontspannen jij wordt. En weer inademen door de neus. Vasthouden en alles wegblazen door de mond. Je voelt je helemaal ontspannen. Je lichaam wordt zwaarder en zwaarder. Jouw benen, armen, voeten, handen. Je bent helemaal tot rust gekomen. En hoe verder de meditatie, hoe dieper de rust.
Ik ben bij je op de plaats waar jij je bevindt en samen besluiten we om naar buiten te gaan. Vanaf we buiten stappen, zijn we eigenlijk op een plek waar we beide een enorme rust over ons heen voelen komen. Het kan zijn dat dit voor jou het paradijs is, of misschien wel druk in de stad als dit jou rust kan brengen. Het is wat het is voor jou om rust te brengen. En daarom kan je ook volop genieten. We wandelen een beetje, we kijken rond ons heen, we horen, we ruiken. Enkel de aangename dingen komen naar boven, want het is tenslotte een plek waar jij graag vertoeft. We voelen meer en meer een briesje opkomen. En een briesje wordt eigenlijk wel een vrij stevige wind. Maar geen koude wind. Hij voelt aangenaam warm aan en we hebben er ook volste vertrouwen in. En tijdens onze wandeling nemen we ook de tijd om goed in en uit te ademen. Ons bewust te worden van onze ademhaling. De lucht dat we inademen en weer uitblazen. En de wind neemt nog steeds toe. Maar angst kennen we niet. Hoe krachtig de wind ook wordt, het mag zo zijn en het voelt oké. We aanvaarden het met veel liefde en geven het vertrouwen dat het oké is en dat het mag zijn. Je voelt rondom jou de wind, alsof de wind jou in een bolletje oprolt. Zo voelt het aan of dat jij tuimelingen maakt op je zij, alsof dat je aan het rollenbollen bent in het gras. En hoe meer jij geniet van deze omarming van de lucht, van de wind, hoe meer jij ook licht wordt en één wordt met de lucht. En zo merk je zelfs op dat je niet meer op de grond staat. De wind heeft jou opgeheven en draagt jou. Alsof een engel jou omarmt en mee naar boven neemt. Dit gebeurt met ons beiden. We worden gedragen door de wind, door de lucht. De lucht, het element dat centraal staat met ons denken. Het oosten, element lucht. De lente. We gaan meer en meer naar boven in de lucht, naar de wolken toe. Het is een prachtige blauwe hemel met hier en daar een witte wolk. Het is echt lenteweer en we genieten volop. En nog steeds in volle vertrouwen. In de wind dat ons naar boven draagt. In liefde en licht.
Zo voelt het ook aan. Een omarming van liefde. Naarmate we hoger komen, zien we dat een prachtige grote witte wolk in de lucht zich tot een trap vormt. En de wind dat ons leidt, brengt ons naar het begin van deze trap. En zonder vragen te stellen aan ons eigen en aan elkaar, voelen we gewoon dat we kunnen stappen op deze wolk in de lucht. We voelen het, we weten het, dat we dit kunnen. En de wind stopt en geeft ons een klein zetje om de eerste stap te zetten op de trap van de wolk in de lucht. En ik laat het aan jou over om deze eerste stappen te maken. En in volst vertrouwen zet jij deze stappen zonder nadenken met een goed gevoel. En je gaat gewoon de trap op, naar boven, waar je een prachtig licht opmerkt in de lucht. En de wind dat ons tot hier bracht, is achter jou. Je gaat naar boven en je zal je geen misstap zetten, maar toch is het achter jou om jou extra ondersteuning te geven en jou bij te staan in jouw denken. En naarmate je naar boven gaat, hoe sterker je ook het gevoel krijgt dat er een ontmoeting zit aan te komen. Maar welke weet je nog niet, maar dat wordt je zo wel duidelijk. Dus ga gewoon rustig richting het licht dat voor jou aan het stralen is en ik wacht beneden aan de trap op jou. Want dit is jouw reis. Dit is jouw boodschap. En wanneer je boven bent aangekomen, ben je weer op de wolk, maar een open vlakte. En iets verderop merk je een ruimte dat je aantrekt. Het kan prachtige kleuren hebben of figuren. Of iets is daar dat jou aantrekt. Ga er maar naartoe. Je bent nieuwsgierig, maar wel met een open hart en met vol vertrouwen ga je dit tegemoet. Je ziet verder een kistje staan. Een klein kistje, wat blijkt een muziekdoos te zijn. En je neemt deze op en je opent het.
En in deze muziekdoos zit een spiegel en een poppetje. En langs de zijkant kan je draaien zodat het poppetje begint te dansen. Als jij dat wil, kan je dat doen. En terwijl je dit doet, kijk dan in de spiegel. En er zullen verschillende dingen in je hoofd komen. En nu mag je het wel toelaten, want dit zijn jouw vragen, dit is jouw denken dat naar boven komt. En element lucht staat centraal voor het denken. Dus laat het nu maar even toe en stel je vragen aan het poppetje in de muziekdoos. Laat jouw denken maar even gebeuren, maar naar het poppetje toe. Blijf in de meditatie, blijf op de wolk bij het poppetje en de muziekdoos, in volste vertrouwen. En stel jouw vragen, waar jij toch graag een inzicht over zou hebben, of misschien zelfs het volledige antwoord. Dat wat je al mag weten, zal je zo te weten komen. En hoe, dat vertel ik je zo. Ik laat je nu even en geef je de tijd om de vragen te stellen die dat in je zijn opgekomen. Wanneer je dit gedaan hebt, vraag ik jou om het poppetje helemaal op te winden aan het daarvoor ziene sleuteltje, tot je niet meer kan verder draaien. Doe dit nu maar even als jij je er fijn bij voelt en als jij je antwoorden wil krijgen op je vragen. Hou het even vast wanneer je niet meer kan verder draaien. En stel dan nu de vraag: mag ik van jou mijn antwoorden ontvangen alsjeblieft? Dat wat ik mag weten, laat ze weten in liefde en licht alsjeblieft. En wanneer je dit gevraagd hebt, laat dan de sleutel los en het poppetje zal beginnen dansen en al zingend jouw antwoorden geven. Luister naar deze antwoorden en hou ze vast, om ze na de meditatie te kunnen opschrijven indien gewenst. Doe het nu en ik laat je even.
Dank het poppetje voor de gegeven boodschappen. En dan vraag ik jou om het doosje weer te sluiten en terug te zetten op de plaats waar het stond. Hou de antwoorden bij je. Neem afscheid van het doosje en kom dan weer terug naar de bovenkant van de trap waar de wind op jou zal wachten, zodat je samen weer naar beneden kan komen. En zo daal je weer zachtjes af naar beneden, stap voor stap, trap per trap. Met dit keer de wind onder jou, om jou te dragen als het nodig zou zijn. En bij elke stap dat jij zet, laat je dingen los waar je veel mee bezig bent. Je zal merken dat je lichter wordt in je denken en tegelijk ook sterker wordt. En zo daal je zachtjes weer terug naar daar waar ik op jou sta te wachten. Weet dat je deze meditatie, wanneer jij er behoefte aan hebt, telkens weer kan doen. Bijvoorbeeld wanneer je heel veel aan het piekeren bent of met muizenissen zit, is dit een ideale manier om er toch wel een stukje vanaf te geraken of zelfs antwoorden te krijgen. Zo ben je weer bij mij terug aangekomen en nemen we weer plaats in onze persoonlijke wind die ons naar boven heeft gebracht. Het lijkt nu een zitje waar we ons inzetten in volste vertrouwen, met veel liefde. En zo dalen we terug naar beneden. Het lijkt wel het gevoel van een veertje waar we op mogen liggen of zitten. Het kan zelfs zijn dat we tijdens we naar beneden komen elfjes of zilfjes of vlindertjes waarnemen. Of veetjes. Alle luchtwezentjes. Geniet van deze reis naar beneden en voel hoe ontspannen je wel bent. En wees dankbaar voor eventuele antwoorden. En als je nu nog geen antwoorden hebt ontvangen, wees dan dankbaar dat je toch je gedachten hebt kunnen uitspreken en misschien al een stukje hebt kunnen loslaten. En we zien terug de plaats waar we zijn vertrokken. De plaats waar jij je zo goed voelt, komen we bijna weer op begane grond. Wanneer we weer met onze voeten op de aarde staan, laat de wind zich los van ons en zien we hem terug naar boven in cirkels weggaan. Dank je wel, wind,
voor deze reis en bewustwording. En zo besluiten we dan weer terug te komen naar de plaats waar je je bevindt, in huis of ergens anders. En met het aanslaan van de klankschaal, opnieuw 3 maal, zal je meer en meer terug naar het hier en nu komen. Ik geef jou nog een warme knuffel en ik zeg jou geen vaarwel, maar tot ziens. En bedankt dat ik deze reis met jou een stukje mocht meegaan. In liefde en licht kwamen we samen en in liefde en licht ontmoeten we elkaar weer. En zeg ik voor nu tot de volgende keer. Diep inademen door de neus, vasthouden en weer uitblazen door de mond. En weer diep inademen door de neus, vasthouden en alles uitblazen door de mond. En voel dat je meer en meer terug in jouw lichaam bent en in de ruimte waar je je bevindt. En weer diep inademen door de neus. Vasthouden en weer uitblazen door de mond. Beweeg je handen, voeten, benen, armen, je hoofd stilaan terug om volledig terug in het hier en nu te komen. Ik dank jullie nogmaals voor het vertrouwen in mij om deze meditatie mee te doen. Ik hoop dat je ervan hebt genoten en dat je antwoorden hebt mogen krijgen. Ik wens je nog een prettige dag of avond en graag tot een volgende keer. En ik vraag jou ook nog om nog goed wat water te drinken of een kruidenthee, zodat je je goed aardt ook. Je kan ook een wandeling maken als je je er fijn bij voelt, of een kleinigheidje eten om je goed te aarden. En het water drinken, omdat tijdens de meditatie kan het zijn dat verschillende afvalstoffen zijn vrijgekomen. En dat bij voldoende water drinken deze kunnen weggaan langs de urine, zodat ze zeker niet naar het hoofd komen, zodat je hoofdpijn zou krijgen. Dus drink nog even wat water, plat water liefst, of wat kruidenthee. Ik dank jullie nogmaals. Een warme groet van mij voor jou met een warme knuffel voor onderweg. Wandel jouw pad in liefde en licht en weet dat liefde het antwoord is op heel veel vragen. Tot de volgende keer. Dag.